from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. We staan hier voor gemeenschapscentrum De Vlasgaard in Koewacht en we gaan binnen even kijken wat hier allemaal gebeurt. Ik sta hier naast Johan van der Haa op de dansvloer. Wat gebeurt hier allemaal nog meer? Ja, in de Vlasgaard gebeurt eigenlijk dansen, vergaderingen, lezingen, tentoonstellingen. De Bonsai-club komt hier bijvoorbeeld. We hebben verschillende dansorganisaties. De biljart, aan de achterzijde zitten we 4 biljarttafels. Dus we hebben, zelf doen we een live show. We doen Sinterklaas in tocht uiteraard. Nou, noem maar eigenlijk ja, alles. We staan hier in het Vlasmuseum in Koewacht. En nu is de grote vraag natuurlijk, hoe komen we van vlas, wat eigenlijk maar een heel ruw product is, naar zo'n mooie theeroek? Ingrid, hoe werkt dat? Nou, ik zal eens beginnen. We beginnen natuurlijk bij het lijnzaad. Het lijnzaad, dat wordt normaal gesproken, zeggen wij altijd, voor de 100ste dag van het jaar gezaaid. En dan groeit het op in 100 dagen tot een volwaardige plant. En dat is deze plant. Die volwaardige plant die wordt met wortelen al uit de grond getrokken. Dus dat is het plukken van het vlas. En als dat gebeurd is, tegenwoordig blijft het op het land liggen. En dan gaat het roten. Men kan ook eventueel het zaad er al afhalen als je dat wil. En als het dan gerood is, dan gaan we verder. Want dan gaan we het bewerken in de winter of in het najaar binnen. En dan wordt het eerst de houtpijp gebroken. En als die gebroken is, dan gaan we het vlas zwingelen. En als het gezwingeld is, dan hebben we de grondstof voor de spinnerij. Ook hier in Koewacht gaan we nog eens even de topografische kennis testen. Weet u waar Koewacht ligt? Als ik goed kijk, denk ik dat dat hier ongeveer moet wezen. Helemaal correct. Dan gaan wij morgen naar Waterland Kerkje. Weet u ook waar dat ligt? Ja. Even denken dus. U moet er diep over nadenken. Ja, maar even, ik denk hier. Bijna. Het is iets meer naar het westen. Hier dan. En dan nog iets meer naar het zuiden. Het is maar klein. Het is maar klein. Kijk, Nou. daar zijn we. Dit was hem alweer. De zomer van ZVL in Koewacht. Saskia, wat is jou opgevallen vandaag? Nou, we hebben heel veel mensen ontmoet met hele leuke grapjes. Dat sowieso. Een terras vol. Ook dat was leuk. En wat mij verbaasde, dat ik mensen gezien heb in de hoedanigheid waarvan ik ze niet ken, maar waar ze toch vanuit een andere vereniging nog beschikbaar zijn. Kijk, morgen zijn we er weer. Tussen 9 en 12 live op de radio en 's avonds op tv. En dan gaan we naar Waterland Kerkje.